450 jaar bestaat de schutterij, dat zal ik allemaal niet uit gang zien. Dat wordt dik genoeg gezegd in bekend zijn. Iedere keer als ik het zet, dan neemt dat getal. Maar voor zo'n ook 50 jaar geleden hebben we ook jubileum gevierd. En dat was 400 jaar bestaan. En toen hadden we in ons gelederen de luitenant-kolonel was en de schoot er vogel af. Dat was de Huub Heuste. Dat is dat jaar jubileumkoning geweest. En laat het nu zo zien dat in het volgende jubileumjaar, dit jaar, ik met de rang van luitenant-kolonel ook de vogel mag afschieten. Ik ben gegroeid dat ik zo'n man mag opvolgen. Ik ben begonnen, van Sarendal, 49 jaar geleden ben ik terug met getrokken. Maar als klein mannetje, toen we dit jubileum was, mocht ik nog niet met gewoon dat ik te klein was en de trom over de grond sleepte. Dat ging dus niet. Ik was wel aan het dieren en in dat jaar ben ik als wortjesdreiger met een tegelen gegaan, dat weet ik nog goed. Als mannetje zo goed misschien. En dat heeft me toen al zo gefascineerd dat ik bij de schutterij wil komen en blijven. Dat ben ik ook blijven doen. Ik ben als tamboer begonnen, ik heb klaroen geblazen, ik heb de vaan gedragen, ik heb van alles gedaan. In Krakau heb ik zelfs als tambourmeter opgetrooien. Allerhande soorten dingen heb ik gedaan. Ik ben voorzitter geweest, noem maar op. Maar er was één ding dat ontbrak nog aan mijn palmares. En dat was om koning te mogen zien. En dan ben ik dat doen eindelijk. En dan ben ik zo blij. Wat ik gisteren gezien heb, wat ik nu gezien heb. Dat ik daarin mag metgooien. En dat deel daar allemaal deel van uitmaakt. Dank u allemaal. En als ik dan toch het bedanken ben, dan mag ik natuurlijk niet vergeten dat de jongen van de Jonkeert weer een geweldige bron georganiseerd hebben. De fondsen hebben het weer georganiseerd. Daar ben ik niet zo gaan zeker van. Maar alles wat die bron tot de bron maakt, dat hebben ze tot in de puntjes gedaan. Bedankt ervoor jongens. Hoi. U hebt voor de tweede dag als koningspaar mogen bitlopen bij de schutterij. Wat een geweldige ervaring is. En ja, nu deze middag heb ik zelfs tussen schutterij en harmonie in mogen lopen. Dat geeft aan de verbroedering van de verenigingen. Die zorgen dat die brondag zijn wat ze zijn en blijven wat ze blijven. Dan even, als je dan ziet wie het hier geseerd is. De straat had zich wel moeite gedaan. Ze waren natuurlijk al gewend eraan bekend. Maar ze hebben toch wel de krachten bijgeroepen om dit jaar voor mij ook te seren. De koningsknoppel is gebleven. En door de straat wil ik daarvoor bedanken. En iedereen die ervoor zorgt dat we genoten hebben, zo wie we genoten hebben. Daar rust ik ook bij. Ik dank u allemaal. En dan is nu voor de tijd voor Nunc Espivandum.